Aha, dus je zijn de prille liefde aan het vieren in het park hier. Oh, jazeker. Ja. Breda nu. Muziek, picknickkleedjes, hapjes, drankjes en zwoele zomeravonden. Het is weer tijd voor Palmparkies. Vanavond gaan we de sfeer voor jullie proeven en nemen we een kijkje. Hebben jullie een beetje zin in Palmparkies vanavond? Ja hoor. Komen jullie er wel vaker? Ja, eigenlijk elk jaar wel. Wat vind je zo leuk aan Palmparkies? Sfeertjes, gewoon heel gezellig. Het is zo optimaal relaxen zo in zo'n ding. Oh, dit is fantastisch. Ja, ja, dit absoluut. Is genieten. Dit is heerlijk. Blijven jullie er de hele avond zo bij zitten of als de muziek aan is, springen jullie er dan nog uit? Nou, misschien ben ik hem wel op een gegeven moment beu. Ah, bedankt. Aha, dus je zijn de prille liefde aan het vieren in het park hier. Oh, jazeker. Ja. Je ligt een beetje in slaapstand. Ik in slaapstand? Ik heb ADHD, ik sta nooit in slaapstand. Hij trilt toch niet, hè? Hij trilt toch niet? Nee, zeker niet. We hadden het nooit zo druk verwacht. Het is een heel groot park, dus om dat met mensen te vullen. Maar ja, iedereen is happy en wat een happening. Te gek. En is het een beetje jullie straatje? Want jullie zijn natuurlijk echt rock en Palmparkies is best wel laid back op de kleedjes chillen. Merken jullie dat het publiek een beetje veel danst? We krijgen de voetjes wel van de vloer hoor, dat gaat zeker lukken. Echt, daar ben ik absoluut van overtuigd. Let maar op zometeen. Tweede set gaat het goed los. En we boffen dat we heel mooi weer hebben. Het is in ieder geval droog. Heel belangrijk voor festivals. En eigenlijk is hij heel relaxed hoor. Het is een soort... Het rustpunt van de band, zeg maar. En nu hoorde ik ook iets over de mes binnenkort. Jullie in de mes. Ja, zeker. Dat is november, toch? 8 november. 8 november, dames en heren, in de mes Breda. Ja. Komt allen. Nou, geniet van Breda, zou ik zeggen. En het Bredaanse publiek. Altijd als ik in Breda ben, het altijd feest. Ik weet niet wat er hier gebeurt allemaal, maar de mensen zijn zo relaxed. En dankjewel, allemaal. Komt helemaal goed. Breda nu.